Suriname is nu opgenomen in de landen waar de wereldbefaamde voetbalbeker van de Wereldvoetbalbond FIFA is geweest. De originele FIFA World Cup Trophy landde gisteren per Coca-Cola privéjet op de internationale luchthaven van Zanderij. Op het terrein van Hotel Torarica stonden vanaf de middaguren mensen te wachten om op de foto te gaan met de WK voetbalbeker. Minister Ismanto Adna van Sport en Jeugdzaken was een van de eerste die met de Gouden Cup op de foto ging. Ruim 1200 mensen zijn met de wereldbeker op de foto gegaan. Op de airport stond de trofee op een speciale Coca-Cola stander en werd afgeschermd met een zwarte doek. De trofee mocht niet door ieder worden aangeraakt en werd beschermd. President Desiree Bouterse mocht als eregast de beker aanraken. De cup is heel kort in Suriname gebleven. Het komende jaar zullen 32 landen in buurland Brazilië strijden om het voetbalwereldkampioenschap. Tot aan 2014 is Spanje de verdedigend FIFA-kampioen.